Are you ready, fellas? Ready. Now, can we start, please, friend? Nou. Hop. Daar zitten zulke dagen direct wel tussen. Ja, maar er is dan nooit een keubrutsen. Maar hoe fanatiek ben je? Een goed fanatiek. Ja. Maar de uitslag, dat zei het niks. Maar de eerste bal die wou gaan. Ja, we zijn bij elkaar op de buurt en nou in Simmers dan geven we Sjeu de Boel. En toen zei Gerrit, die zei op een gegeven moment, heeft ook zin aan biljetten. Nou, dan ben we tegeer een keer de biljetten geweest. Nou, ik ben dan vreugd, maar ja, van ik daar aan de andere kant. En die wilde ik graag bij en toen hebben we een jeugdige persoon erbij hellen. Als dit seizoen om is, dan doen we dat zien hier. En, dan heb ik het feestje voor jou. Ja, en dat vinden wij dan een heel prestatie. Zien hier, maar zijn voor jou alle tijdens de medisch biljetten. Nou, we hebben in Kemps, we hebben in Arem, we hebben in Fransjeswacht, we hebben in Haaswacht. Overal ben we wel 2 biljetten, maar net om 12 uur. Ze gaan hier om 4 uur. Of jouw 5 uur, en dat is voor ons te laat. Zaten we, dan ben wij hier in Wommels bedaren en die zei van, wij zijn van maand zingen tot de laatste klant dat het dooruit gaat, ben wij eten. Nou, en zo ben wij dit seizoen uit, ben wij het zien hier in Wommels bij de Rere Hinder. En dat vond dus prima. Je bent eigenlijk een knoffel is, no? Waar de biljetten om gaat. Dus dat scheelt. En dat biedt wat, no? Ja, en we gaan altijd genoeg moeten praten. Over de hobby's en over het verhaal naar zichzelf, daar ben ik ook zo sterk in. Wij weten alle krijgt voor de alle rennen, maar. Ja, we lossen alle problemen wel op. Ja, zonder pardon. Ja. En dat is dan het verhaaltje naar het biljetten. En dan zitten we daar onder de stamtafel. En dan hebben we een bakje koffie en een windje en een timmerkrijgen. En dan praten we over de dingen, over de politiek en van alles wat er in de wereld gebeurt, hebben wij wel eens een over. Hè? En ja. En dan geven we jou 7 en een kwartier voor 7 en dan ben we mooi 4 uur weer in Fransje. Dat is een hele mooie middag.